Het WK veldrijden zit er weer op. Terwijl het terrein wordt afgebroken genieten veel Hulstenaren na van een druk, maar gezellig weekend. Ik heb nog nooit in mijn toch redelijk lange sportieve leven zoiets meegemaakt, zoiets moois meegemaakt. Ik loop hier aan het feit al weken rond en het is net als naar vakantie. Het is nog veel leuker, alle voorpret, dan het gebeuren zelf, maar het was formidabel. Ja, ik denk dat het echt een fantastisch feest was en gewoon goede winnaars, goede sfeer. Alleen ik heb geen onvertogen woord gehoord, dus ik denk dat het gewoon... Ja, dit was voor mij een fantastisch weekend. Ja, leuk eigenlijk. Ik vind het wel leuk en ik vind het ook gewoon een goede organisatie hoe ze het allemaal hebben geregeld. Absolute complimenten voor de organisatie, zeker. Het was ook heel druk voor Hulst zijnde. Daar zijn we niet gewend natuurlijk hier dat het heel druk is. Het is gegaan zoals we gehoopt hadden dat het zou gaan. Het is echt één groot feest geweest. We hebben in de voorbereiding echt ongeveer, niet overdrijven, misschien wel 100.000 scenario's besproken. We waren best wel een beetje zenuwachtig over de mobiliteit. Dat ging de afgelopen jaren niet vanzelf goed. Maar toen zelfs de koning iets eerder aankwam dan verwacht, toen bleek dat ook dat liep zoals gepland. En ja, dan zit alles mee. Dan zit de koers mee. Dan zijn de prachtige Nederlandse kampioenen. Het weer zit mee. De televisiebeelden zaten mee. Het was fantastisch. Van overlast wordt dan ook niet gesproken. Overlast niet. Je weet gewoon dat het is. Dus van ik woon daar en ik moet door de poort en dan ben ik weer hier. Dus ik moet een beetje omrijden. Maar ja, dat weet je van tevoren. Dus nee, overlast niet, nee. Nee, ja, buiten de route die ik al met mijn hond wandel, die ik nou op een andere manier moest gaan doen, was daar eigenlijk de enige overlast die ik ervan gehad heb. Dus ook dat was goed geregeld, vond ik. Ja. Ik heb zelf geen overlast ervaren. Ik vond het heel goed dat alles afgesloten was. Dat je echt niet naar binnen kon met de auto, want dat heeft heel veel gescheeld, denk ik. Ja. En iedereen was gewoon weg na het fietsen. Dat was wel prima eigenlijk. Hoewel op het wedstrijdterrein zelf al veel eten en drinken te halen was, heeft de lokale horeca ook geprofiteerd van de mensenmassa, geeft ondernemer Eduard van de Wielen aan. Het was met name veel drukker dan gewone weekenden, vrijdags en zaterdags en zondags ook. Zondag hadden wij meer verwacht omdat het WK was en zoveel bezoekers. Dachten we dat er meer de binnenstad in zou komen, maar er zijn toch veel meer dan anders naar huis gegaan. En ook voor de horeca bleef overlast uit? Nee, helemaal niet. Nee, het was allemaal goed door de organisatie, ook goed geregeld qua beveiliging en security, alles. Dus dat was allemaal goed. Door de grootte van het sportevenement en het verloop ervan is de burgemeester in ieder geval erg trots. Het heeft ons heel veel zelfvertrouwen gebracht, want dit is het grootste sportevenement in Zeeland ever. En dat landt dan bij ons in het prachtige Hulst. Gisteren waren er 70 miljoen televisiekijkers wereldwijd. Als er 1% per jaar van naar Hulst komt, dan zijn wij al overcrowded, zeg maar. Dus ik hoop het is een prachtige reclamecampagne voor onze stad. Maar of er in de toekomst weer een WK naar Hulst komt, blijft nog even in het midden. Nou, dat is een beetje de vraag. Iedereen zegt, ja, Hulst gaat het nog een keer doen. Een wereldbeker gok ik zomaar van wel. En de rest gaan we eens kijken. We gaan eerst evalueren wat er precies goed gegaan is en wat niet. Maar we zijn enthousiast over het verloop, dus ik sluit niet uit hoe het verder gaat. Toch heeft Henny nog 1 puntje van kritiek. En ik stond zo te wachten op het Italiaanse volkslied, want dat is zo mooi. En dat ontbrak er in feite aan. Het was steeds maar weer het Wilhelmus. En het Wilhelmus, hoe dan ook, is niet het mooiste volkslied.